Poetry Slam ooit. En dan bedoel ik niet alleen als op een podium, maar ook überhaupt. Ik heb nog nooit een Poetry Slam gezien. Dus ik doe mee zonder dat ik weet waar ik aan begin. En ik dacht, ik ga mijn meest gewelddadige poëzie maar gewoon meteen tevoorschijn toveren, opdat ik blijf staan. Het eerste gedicht heet dan ook De Bijlen en ik. Ik hak soms met bijlen op hoofden van mensen. Ik verweer me niet met woorden. Ik laat liever een bad vol lopen, zet liever een raam wijd open. Ik heb een schuur vol bijlen, maar altijd hakken gaat vervelen. Soms pak ik pijlenboog. Het is niet moeilijk iemand de mond te snoeren. Je hoeft alleen te richten op het hart. Er hangen posters door de hele stad. Je kunt doen wat je wilt, als je maar geen oorlog maakt. Aan de grens van mijn land staat een leger klaar. Straaljagers klaar om op te stijgen, infanterie marcherend op de plaats. Uitheemse rebellen klaar om aan te vallen, drommen samen. Ik wou dat ik wist hoe je een geweer moet laden. Toen dacht ik, ik ga me richten op een van de slammers, ook al ken ik ze niet. En dan weet ik ook niet of dit op ze slaat, maar ik doe gewoon alsof het wel zo is. Er is één persoon uit een kleine groep op aarde, namelijk jij, die afstand niet begrijpt. Jij denkt dat het gaat over het missen van een trein of dat hokjes in een rekenschrift precies 4 bij 8 mm zijn. Niet alles gebeurt in lijnen. Zo is de afstand tussen hak en teen bij een stap nooit exact gelijk. En toch kunnen we synchroon lopen. Jij denkt dat afstand altijd en waar dan ook meetbaar is. En dat geodriehoeken nauwkeuriger dan gevoelens zijn. Dat herhaling enkel toeval is en het verleden onvervangbaar. Jij denkt dat wachten loont, elk verspild uur betekenis heeft. Dat in alles iets meetbaars zit. Jij bent zo iemand die onder het ijs overlijdt, omdat je zwemt naar het licht. Terwijl de uitgang van een bak juist donker is. Ik heb me ook een keer uitgeleefd woorden met een in erin. En dat leek me wel leuk voor een slam. Een kokking en een zottin vechten in een boksring om de beste slotzin. De een sprint het bos in voor een botvink voor de wolvin. De ander duikt de zee in voor een borstvink voor het borstkind van de vorstin. Publiek proeft de prik in je gratis blikje softdrink. Guip, juich of geel als een dorstige roadchick. En slik deze volledige onzin. En ik heb nog een speech. Ik heb nog nooit een speech gegeven, dus bij deze, ik verklaar mezelf de gelukkigste man op aarde, of al ben ik een vrouw, het kan allemaal verbloemen. Het doet er niet precies toe. Dingen worden zo groot als je ze uitspreekt, daarom schrijf ik liever. Ik ga fluisterend de wereld veroveren, bij maanlicht tussen weerwolven. Ik lees gedichten uit een boekje, maar het komt wel degelijk uit mijn hart. Wat ik zeggen wou, laten we het leuk houden. Gaan we het innerlijk nog vieren of wat? Ik hoor jullie denken, dacht zij soms nog dat ze gelukkig was. Yes, I talk about myself too much. Maar hoe zit dat met het applaus, die aai over de bol? En geen drama met die zeiksnorren familie dit keer? Ideetje, we laten het klagen achterwege. De gelukkigste man op aarde, dat zijn we allemaal. Maar ik net een beetje meer. Ik lag breed uit in de stromende regen en ik zwom met beren. Ik heb nog nooit een speech gegeven en precies dit is de reden.